cruise season, ja. Eigenlijk zijn we heel blij. Niet alleen dat jullie hier zijn vanavond, maar ook omdat we kunnen melden dat als we kijken naar het cruise season voor komend jaar, dat het er heel goed uitziet. Ik ga toch een paar cijfertjes noemen. Cijfertjes die ik doorgekregen heb van jullie allemaal trouwens, als tour operators, ook vanuit Curaçao Port Authorities. Als we kijken naar november, aantal cruise ships wat binnen gaat komen is circa 45. December 55. Nou, dat klinkt heel goed. En als je dat vergelijkt met de jaren daarvoor, dan komen we weer terug op het niveau van 2019. En ik denk iedereen hier aanwezig weet dat 2019 het topjaar was qua cruises. Dus ik denk dat wij daar niet alleen heel blij mee zijn, maar dat we er allemaal heel blij mee zijn. Toch? Ja, gelukkig. Ik zie wel een aantal bekende gezichten trouwens. Waarom? We hebben afgelopen weken in een wat smallere setting een aantal sessies gehad. Om te kijken hoe onze samenwerking nog beter zou kunnen verlopen. En daar hebben we heel goede feedback van teruggekregen. Daar willen wij jullie in ieder geval voor danken. Daarnaast is het zo zeg maar, dat we uiteraard met die feedback aan de gang gaan. En daar waar we kunnen, zullen we proberen zeg maar, om het aan te passen om onze samenwerking nog beter te laten verlopen. Als we het dan toch hebben over operatie, operations, running smooth, Santino, hier staan met, met de hand omhoog, is al wat langer bij ons bij de organisatie werkzaam, zo'n 1,5 jaar. En sinds 1 september onze nieuwe operations manager. En Santino met zijn hele team hier is samen met jullie verantwoordelijk, zeg ik heel stoer, dat wij het komend jaar weer een topjaar gaan maken. En ik heb er sowieso alle vertrouwen in dat het gaat lukken. Ik zie geen reden waarom niet. Ik heb beloofd nogmaals om het kort te houden, ga ik ook echt doen. Ik wil bij deze ook in die zin afsluiten door allereerst jullie allen heel masje dankie te zeggen voor afgelopen jaar. Dat was al een heel goed jaar, zeker. Ik ga toch 1 keer het woord nog gebruiken. De pandemic waar we uitgekomen zijn. En dat beloof ik jullie, dat is de allerlaatste keer dat ik het woord ga gebruiken. Maar als we kijken naar het komend jaar, nogmaals, dat ziet er heel goed uit. En wij kijken er heel erg naar uit zeg maar, om met jullie allen er weer een topjaar van te maken.